In het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Een goede dag, welkom bij het Extra Journaal in het Nederlands. Ik ben Maurelio Nobrega en ik val tijdelijk in voor Oscar van Dam, die van een welverdiende vakantie geniet. Binnenkort is hij met u terug. Dit zijn de nieuwsberichten voor vandaag. De rechter heeft een uitspraak in een zaak rond een steekpartij uitgesteld. Het gaat hierbij om de 74-jarige verdachte Stanley B. B wordt verdacht van poging tot doodslag met meerdere messteken tegen een buur eerder dit jaar. Het OM heeft 6 jaar tegen de verdachte geëist. Op de dag van de uitspraak besloot de rechter echter om te wachten met een uitspraak. Er zijn nog een aantal details waar de rechter nader wil bestuderen. Zo moeten bepaalde foto's met bloedsporen opnieuw bestudeerd worden. Het gaat om foto's die door de broer van de verdachte een dag na het incident zijn gemaakt. De rechter heeft daarom opdracht gegeven aan een technische rechercheteam om deze beelden te analyseren en aan de rechtbank te rapporteren. Ook wil de rechter dat er een kaart wordt gemaakt van de plek. Er kan sprake zijn van overmacht, gelet op het aantal gebeurtenissen voorafgaand aan de steekpartij. En een 4-jarig kind moest met spoed overgebracht worden naar het ziekenhuis nadat het veel water binnen had gekregen. Het kind is bijna verdronken. Het incident vond plaats bij Yantiel Beach. Het kind was in het water aan het spelen, maar raakte in de problemen waardoor het veel water binnen heeft gekregen. Het kind is ter plekke gereanimeerd en met spoed naar het ziekenhuis gebracht. Ter hoogte van Salinha moest het kind weer worden gereanimeerd. Dus de toestand van het kind is volgens de laatste informatie kritiek te noemen. En de Sociaal-Economische Raad geeft een positief advies voor de introductie van een zogenoemde depositogarantie. Dit nieuwe systeem moet spaarders en de financiële situatie van het eiland beschermen. Het depositogarantiestelsel is een soort verzekering voor het geld dat burgers op hun bankrekening hebben staan. Als een bank of kredietinstelling vervolgens failliet gaat, kan de burger zijn of haar geld terugkrijgen. De SER heeft uitgebreid onderzoek gedaan en het systeem in andere landen bestudeerd. Er gingen al eerder stemmen op om dit systeem voor Curaçao te bestuderen. Premier Pisas wil niet dat de staten de rol van de overheid op zich neemt. Dat zegt hij in antwoord op vragen van het statenlid Gwendal Merselina van de PNP. In de brief zegt Pisas dat hij liever heeft dat de staten zich niet bemoeien met de besprekingen met Nederland. Volgens de premier is het bekend dat er reeds afspraken zijn gemaakt met Nederland. Het statenlid Merselina had hierover vragen wat betreft het landspakket. Premier Pisas zal binnenkort meer informatie geven hierover. Pisas is ervan op de hoogte dat Merselina een commissie wil oprichten met een controlerende taak. De premier vindt echter dat er daarbij miscommunicatie kan ontstaan als de rol van het parlement en de regering elkaar overlappen. Hier komt Pisas nog op terug. En Koninklijk Horeca Nederland is tevreden. De organisatie is namelijk blij dat de overheid erkent dat er een personeelstekort in de horeca bestaat op Curaçao. Het is de Koninklijk Horeca Nederland opgevallen op sociale media dat er binnenkort 250 horeca-medewerkers naar Curaçao vliegen om tijdelijk op Curaçao te werken bij het Corendon Hotel. De organisatie juicht deze stap toe en ziet hierin een erkenning dat er een tekort aan goed personeel bestaat op Curaçao. De organisatie hoopt dat hiermee een verbetering komt in de voorbereiding en opleiding van horecapersoneel op het eiland. Er zijn namelijk nogal wat klachten over het serviceniveau hier op het eiland. Hiermee gaan we even naar de reclame. Dadelijk zijn we terug met nog meer nieuws. Back to school com KFC, Pizza Hut e Subway. Bota imaginabu, 7 de Augustus, bota hanha llamada. Kuta bisabu, kubota chegar na dona di back to school package, incluyendo laptop, wifi dongle di Digicel, com anya di data, boga tinha chance aqui. Compra na KFC e Pizza Hut pa 25 florin of mas. Of na Subway pa 5 florin of mas e llena bodatos nang pa trás di bobon e deposite de nos back to school raffle box. Pa mas informação, Check nos website. Back to School, patrocina pa KFC, Pizza Hut. Subway. Itapirama. En we zijn terug en gaan verder met het nieuws. Een groep ex-medewerkers van de Isla-raffinaderij dat ondertussen met pensioen is gegaan, overweegt een stap naar de rechter. De groep die zich Pensionado non Preocupa, oftewel verontrustig gepensioneerden noemt, heeft onlangs vergaderd over hun zorgen rond de raffinaderij.
De groep erkent dat RDK haar best heeft gedaan om schulden van PDVSA terug te vorderen, maar aan de andere kant zijn de afspraken met gepensioneerden nog steeds niet nagekomen. De groep overweegt daarom een stap naar de rechter. De politie gaat harder optreden tegen autobestuurders die hun auto fout parkeren. Dat maakt het Korps Politie Curaçao bekend. Automobilisten zouden hun auto steeds vaker op trottoirs parkeren, waardoor de voetgangers volgens de politie gevaar lopen. Voertuigen die op het trottoir worden aangetroffen krijgen een wielklem of worden weggesleept naar een andere locatie. De kosten hiervan zullen worden verhaald op de bestuurder van het voertuig en ook wordt er een boete uitgeschreven. De politie verzoekt alle bestuurders om zich aan de verkeersregels te houden. Een man die 2,5 kilo wilde smokkelen naar Nederland moet voor 20 maanden de cel in, zo heeft de rechter bepaald. De man wilde de drugs in april meenemen naar Nederland. De man die in Nederland woont zou op de dag van de aanhouding terugkeren naar Nederland en was al bij Hato gearriveerd voor vertrek. Tijdens een controle viel hij echter door de mand. De man heeft tot de uitspraak volgehouden dat hij niks van de drugs afwist. Hij zou de koffer bij de Action in Nederland hebben aangeschaft en niet hebben geweten dat deze een dubbele bodem had. Het OM geloofde het verhaal niet en achtte dit niet bewezen. De drugs had nu eenmaal dezelfde bestemming als de verdachte. De rechter was het hiermee eens en besloot de eis toe te kennen. En tot slot, het marineschip Zijner Majesteits Groningen is vandaag aangemeerd met een grote hoeveelheid drugs. Het schip Zijner Majesteits Groningen heeft een grote lading drugs aan lokale autoriteiten overgedragen. Het schip heeft vanmorgen bij de haven aangemeerd waar de lading drugs is overgedragen. Het gaat om drugs dat door het schip is onderschept. De politie onderzoekt de vondst. Er is nog niet bekend om hoeveel drugs het gaat, wel dat het om drugs gaat dat door de marine is onderschept. Dit waren de berichten voor vandaag. Morgen zijn we terug, zelfde tijd, zelfde plek. Een fijne dag en tot morgen.